mooi initiatief werken. Ja. Ik wil u allemaal hartelijk welkom heten. Dat is leuk werk van Lola. Op deze mooie avond. Zo lang na haar presentatie weet Lola Hatterman nog heel veel mensen te trekken. Dat is spannend. Welkom. Langskwam en steeds overlegde waar ze mee bezig was, was een van de punten dat ze toch heel graag een expositie van het werk van Lola in Suriname zelf wilde doen. Aangezien de ruimtes hier in Suriname beperkt zijn, hebben we ingestemd om bij uitzondering voor deze kunstenares, die heel veel andere kunstenaars waar wij mee werken, heeft geïnspireerd en opgeleid en mee heeft gedebatteerd, etc. In staat gesteld om iets neer te zetten. Toen vonden we wel dat dat kon. Ik moet daarbij vermelden dat ook Tessa, de beleidsmedewerker van cultuur die hier staat, mij erop had geattendeerd dat als we iets doen dat innovatief is, dat de Nederlandse ambassade daar toch een klein potje voor had. En dat heeft in deze expositie natuurlijk heel veel geteld, want het maakte het mogelijk. U weet, we zijn een commerciële galerie, zonder verkopen geen galerie. En het feit dat dit mogelijk is, is dus heel mooi. Daarom nodig ik de zaakgelastigde van de Nederlandse ambassade uit om een kort woordje tot u te richten, waarna Ellen het woord overneemt. Ellen de Vries en Rinaldo Plas. Ellen de Chief Curator en Rinaldo Plas, de co-curator van deze exhibition. Zo'n belangrijke Nederlandse kunstenaar, kunstenares, die op zoveel terreinen actief is geweest, die zich in heeft gezet en geboeid was door de culturele eigenheid van de gebieden die we toen onze koloniën noemden, zo weinig bekendheid heeft. Er zijn een paar schilderijen natuurlijk in de grote Nederlandse musea, in het Stedelijk bijvoorbeeld, maar toch die naam die Lola hier heeft, als iemand die ook kunstonderwijs onder de arm genomen heeft en gestalte heeft gegeven, dat is iets wat terecht hier zoveel belangstelling heeft gekregen. En ik ben blij dat we hier met ReadyTex ook daadwerkelijk hier dit aan u allemaal kunnen presenteren. Heel fijn dat we dit allemaal samen kunnen doen met de commerciële galerie. Dat kunnen we inderdaad maar heel zelden. Maar hier in Suriname is ook ReadyTex eigenlijk gewoon het museum van de stad. Het museum voor moderne kunst. Dus ja, daar hoort Lola Hatterman dan echt bij. Daar wil ik het bij laten. Ik hoop dat we niet alleen vanavond hier zoveel belangstelling krijgen, maar dat op deze manier ook heel veel mensen die normaal gesproken niet bij ReadyTex komen, ook hier worden uitgenodigd en toe geïnspireerd om hier niet alleen voor deze tentoonstelling te komen, maar ook al het moois wat er hier nog verder gaat volgen in de komende jaren. Dankjewel en heel veel plezier met deze tentoonstelling. Dank u wel. Ja. Nou, heel fijn dat u zo vroeg gekomen bent. Ik bedacht, het is alweer 11 jaar geleden dat ik in Suriname was om mijn biografie over Lola Hatterman te presenteren. Dat ik aan het instituut net in Brugge-Ondel. En ik moet u bekennen, ik heb sindsdien natuurlijk verschillende andere projecten gedaan, maar Lola Hatterman heeft me nooit helemaal losgelaten. En dat is ook niet zo gek. Voor een biografie is Lola Hatterman een uitgelezen persoonlijkheid, heel interessant. Ze werd geboren in Amsterdam in 1899, stierf in 1984 in Paramaribo. En haar leven omvat een turbulent tijdperk. Eerste Wereldoorlog, niet te vergeten ook de Eerste Feministische Golf. Nou, was een uitgesproken feminist, de Eerste Wereldoorlog. En parallel naar deze tijd, we hebben nu corona, toen was er de Spaanse griep. Tweede Wereldoorlog, en de grote crisis, de jaren 30, de grote depressie, die we ook in Europa gehad. Tweede Wereldoorlog en de grote decolonisatie gevolgd in Europa. Met als hoogtepunt voor Suriname de onafhankelijkheid. En dan had ik het allemaal
meegemaakt. Want Lola Hoogendaal was niet iemand die aan de zijlijn stond, uiterst geëngageerd persoon, stortte zich midden in het strijdgevoel, kwam zelf uit een gevoed koloniaal milieu, met banden met zowel de West als de Oost. Mijn vader werkte op een koffiekantoor, handel geleverd in Nederlands-Indië. En wat veel mensen misschien niet weten, waar Lola van de zwijgzaam over was volgens mij, was dat haar auto hier een plantage had. En daar kan ik niet over. Als kind, vertelt Lola in interviews, stoorde ze zich er al aan dat er zo denigrerend werd gesproken over de mensen uit de Oost-Zeese koloniën. En daar snapte ze niks van, wat zij vond ze prachtig. En tegen dat koloniale milieu waarin ze opgroeide, heeft ze zich ook de hele leven lang afgezet. Ze koos ook vanuit de positie van vrouw, zeg maar dat vrouwen onderdrukt werden, koos ze partijen voor alle onderdrukten. In de jaren 20 en 30 kwamen Surinamers naar Nederland om te studeren, om werk te zoeken. En een aantal van die werkzoekers, studenten, Surinamers, die stonden model voor schilders op de academies. Destijds waren zwarte mensen zeer gewild op de academie. En het schilderij daar, achter in de zaal, nog met een prachtige hoed op het terras, Lola's Hartmaats meest bekende werk, dat was een van de eerste zwarte modellen van Lola. En heel lang is gedacht dat het Jimmy van der Lak was. En een aantal maanden geleden kwam een correspondentie tegen waaruit blijkt dat de persoon op dat schilderij dat het Lou Drenthe is. Lou Drenthe kwam net als Jimmy in de jaren 20 van Amsterdam, is er ook zijn hele leven lang gebleven, is er ook overleden, heeft verschillende werkzaamheden verricht. Voor hem was vooral een begnadigd muzikant, trompetist en wat ik heb gelezen ook drummer. Via deze Lou Drenthe kwam Lola in aanraking, hoorden ze de verhalen over hoe slecht het eigenlijk gesteld was in de koloniën. En sindsdien ging ze zich ook inzetten voor de Surinamers in Nederland. En later zou ze ook het onafhankelijkheidsstreven van Surinamers steunen. Want na de Tweede Wereldoorlog kwamen een nieuwe groep Surinaamse studenten naar Amsterdam. Geen jongens uit de goede klasse, maar uit de volksklasse. En daar sloot Lola een vriendschap mee. We hebben het over Ed Bruma, Jean Gessel, Henk Heersel, Giuseppe. In de zaal hiernaast worden wat filmpjes vertoond en daar hoorden ze praten over Lola Hatteman. Lola Hatteman ondersteunde hun onafhankelijkheidswens, ik noemde het zo net al, en haar propaganda voor een zwart schoonheidsideaal, en dat propageerde ze, en dat was in Europa toen wel bijzonder, sloot aan bij hun zoektocht naar herbenering van de eigen cultuur, die episode. Nou, je zou kunnen zeggen, met de nieuwe staatkundige verhoudingen in zicht, reisde Lola in de jaren 50 naar haar afgestudeerde vrienden achterna naar Suriname. En nogmaals, deze zaal hierover gaat eigenlijk over de reis van Lola naar Suriname. Nou, dan ging je lesgeven. En daar is ze vooral bekend door geworden. En dat was mijn nieuwe uitdaging eigenlijk in mijn biografie. Dat ik dacht, het is zo jammer dat mensen zo weinig weten van het werk wat ze heeft gemaakt. Ik ben tijdlang bezig geweest om het werk te inventariseren, heb hier ook in de gallery. Het was heel fijn dat ik hier een presentatie mocht houden en een oproep mocht doen. En dat heb ik ook gedaan op de Lola Hatteman Academie. En altijd in het bijzijn ook van de oud-leerling van Lola. En nou, tot mijn grote vreugde was de Nederlandse ambassade bereid om dit project, om de reproducties te laten zien. Het resultaat van die speurtocht hebben ze mogelijk gemaakt en nou ja, Redingtext was zo gastvrij om het te huisvesten en de organisatie op zich nemen heel veel dank ervoor voor de echt hele prettige samenwerking. Ik ben bijna klaar, of niet zo lang, maar goed.
De naam van de expositie is Geen kunst zonder kunnen. Dat was een weet van Al Alteman. Die hangen erg op techniek. Nou, je kunt hier in deze ruimte zien wat ze allemaal zelf maken. En die techniek was belangrijk vanwege Lola's voorkeur voor realistische kunst. Dus heel precies zijn. Dus het was absoluut tegen abstracte kunst. Het ging al alles van. Als een abstract werk werd geproduceerd op de academie, dan was het niet best. Dus heeft haar leerlingen daarin gedrild. U ziet ook 10 werken van leerlingen. En leerlingen van leerlingen hier. En u ziet dat ze duidelijk, ondanks het gedril, een eigen weg hebben gekozen. Soms wel frappant dat ze dezelfde thematiek delen. Misschien vaak onbewust, maar dan met een heel eigen stijl en palet. Wat u ook ziet, is de werken van Lola hebben een hele reis afgelegd in de tijd. Sommige werken, de vleugel daar, die zijn nog in de jaren 30. We hebben van Amsterdam naar Londen, naar Trinidad, naar Suriname, naar Portugal en weer terug naar Amsterdam gereisd. En dat is ook te zien. De tropenzon doet veel met werken. En dat zou een groot nieuwe uitdaging zijn om ook nog eens te kijken in hoeverre we werken van Lola Hatteman zouden kunnen restaureren. Deze expositie die gaat hierna naar Museum Fort in Amsterdam. En wat ook leuk is, is een deel van het project Lola Hatteman. In september zal ook werk van Lola Hatteman in het Stedelijk Museum Amsterdam te zien zijn onder de werktitel Surinaamse School. Daar zal zij te zien zijn samen met Surinaamse kunstenaars van Suriname en van Nederland. Dat is een initiatief van mij, dat hoort bij het project, maar ik doe dat samen met andere curatoren, die wil ik ook graag noemen. Dat is Claire van Els, Bart Vlieger, Jessica Dabreu, Mitchell Assayas en Carleen Lammers. Dus in september in Amsterdam onderdeel van een grotere groepstentoonstelling, het werk van Surinaamse kunstenaars hier en daar. En zij symboliseren op het gedeeld cultureel erfgoed van Nederland en Suriname. Want dat delen wij. Bizar is natuurlijk dat ik, Lola maakt al heel lang onderdeel uit van mijn leven. Misschien komt het wel nooit vanaf. Dat is bizar, want ik heb haar helemaal nooit gekend. Rinaldo, mijn mede-curator, we hebben samen een selectie gemaakt van al die werken. Die natuurlijk wel. En ik wil Rinaldo ook heel hartelijk bedanken voor zijn samenwerking. En het woord aan jou. Rinaldo Glass, daar ben ik.
Tegelijkertijd, dezelfde periode, hadden ook andere collega's, kennisleiders die ook hier ergens zijn. Maar natuurlijk, niet voor de, ik ben de derde generatie. Want daarvoor zijn er ook andere personen voor mij. Dat is Aron Baas, Jeroen Tromo, Ruben Kassers. Maar ik zie ook nog een paar van de oude harden. Misschien kunnen we even naar voren komen. Kijk maar. Als Nora niet was geweest, dan was ik misschien een automonteur. En ze heeft artiest uit mij gehaald. Ook een applaus voor haar. Als je de voor de heel groot zijn om al haar uitdelingen te mogen meemaken wat goed wij het enkel allemaal doen. Sjoerdrang voor die doet was in nood. Wilhelm Elschot, die schilder nog maar in woning in Europa. Dus hij doet ook architectuur. Rudy Sjaan ook wel over de gemeente Amsterdam. Sukinta is grafisch ontwerper. Ram Jamasi is beeldkunstenaar, dus die schildert ook. Kenneth Leiders, die is ook deel van het huis hier. Redress Gallery. Vanaf voorstel over dan naar. En wat doet u? Graficus. En hij was onze model tijdens mijn periode. Toen opereren. Dus wij zijn gegarandeerd, dus dat als onze kunstmaker. Dus dat één was onze uitdelingen. Zorg voor draag. Dat de gasten die hier naar Suriname komen, onze kunsten mogen zien. Maar naast de Nora de Max hier in 1984, toen ik afstudeerde, zei ze van oké, klas en Jamassie als klaar was, zou ze naar de volgende gaan om een aantal historische schilderijen te maken. En op een moment is het voorgelaten voor Rudy Vertrouw, Stanny is ook niet, Stanny Anderson. Nee, eerst voor Sjoerdrang. Sjoerdrang Vrie, oké, correctie. Is jullie in de Frans? Het verhaal van Sjoe, dat gaan we zaterdag horen. Maar Sjoe is een van de oudste zoon, oudere zoon van Nola. Ik ben een nakomeling. En wat grappig was in de periode, ik had me ingeschreven. Ik was een broekje in 17. Dus ik tekende heel veel en op een gegeven moment mocht ik schilderen. En de senior
die zei dan vaak, zo, Klaas, wil je wat verdienen? Ik zei, natuurlijk, ja. En zei, dat was het. Oké, die zijn kosten. Het was heel veel geld toe. Maar met Lola hadden we echt een heel fijne tijd. Juf, ja. Met juf. Ja. En op een moment na 84 kwam ze toe blijven. Dus ik gaf les bij de Venezolaanse Instituut. En op een moment ging het niet meer. Dus die vrouw wel hoorde dat ik daar gestopt was met lesgeven. Niet in Europa. Toen zei hij van, ondertussen was het school gesloten. Toen zei hij van, klas, vind je dat een goed idee om de school weer leven in te belasten? Ik zei van, nou, ik weet het niet. Toen zei hij, je mag een nacht overslapen. En dan voor ik zei, als ik dat. Uiteindelijk, ik vond het zo belangrijk dus dat we het toch hebben gedaan. Toen zei hij van, oké, haal de oude leerling van de Olaan. Nou, Sjoerdrandmiddag was een van ze, Dennis Weider, Rampia Mansi, Sukinta, Kom Jozef Klaas. Zo zijn we begonnen aan de gemeenlandswerk. En op een gegeven moment, ja, als je geen huur betaalt, dan moet je steeds verhuizen. Zo verhuisden we naar de Sovjet-Oostraat. En op een gegeven moment begon de school een beetje gestalte te krijgen. En ik zei van, weet je, laten we misschien Paula halen, want Paula heeft ook een beetje ervaring met het opzetten van een lesprogramma. En zo heeft hij ook zijn bijdrage geleverd. Dus alleen al. Nee, maar dat is niet. Dus op een moment die hele les ging voor Enzo, heb ik 30 jaar in de school. Dus van de 66 heb ik 30 jaar in de school gestopt. En als je als ouderling nu tussen werken van Ola weer staan, dan werd het eigenlijk ook zoveel emotie. Omdat zij was de moeder voor ons. Ja, maar ik ben blij dat ik die tijd mocht instappen en dat wij ondersteuning kreeg van het directoraat cultuur, de Nederlandse commissariaat voor het renoveren van het gebouw waar we nu zitten op Forzilandia, het gebouw van Forzilandia. Hebben wij toen, op een moment moesten we weer verhuizen van de Sovjet-Monstraat. En we wisten niet waar we naartoe moesten. En er stond een aantal gebouwen daar voor Zilandia vrij. Dus we zijn gaan shoppen. En wat was dat? Zaken. Sorry, dat wilden we niet zeggen. Dus uiteindelijk hebben we een heel mooie van toen, was het een van de mooiste. En op een moment werd het bouwvallig. En na een aantal jaren, ja, het is wel een beetje lang, ja. Jessica Joda, Jonathan Maynals en Valerie van Daal. Yeah.